Welkom, dames en heren. Veel mensen. Het is de 12e week. We gaan even kijken. Wat gebeurt in deze week? Dus Juli Ramley of Boodschutter vrouw. Je gaat echt achterkomen dat iemand dat je was in some soort of geheim ook op met geheim relatie. Een vriend of een kennis. Je gaat echt achterkomen wat hij of zij heeft gedaan met een stiermaak of stenbok person. Waarom deze person beëindigt een connection. Dus ik zie Mercury. Een eind. A corporation institution. Mercury in Aquarius. This energy of Mercury in Aquarius. Mensen nou recognize wat een man heeft gedaan. Mensen nou recognize deze man speel met mensen emotional. Vrouwen emotional. Ik zie dat deze man zit bij Juli Ramley of Boodschutter en wil iets van jou en zit om jou te vertellen. Oh, weet je dat Stiermaak of Stenbok wil mijn strok? Is niet waar. Stiermaak of Stenbok wil niks mee te maken met deze man. Dus deze man wil dat jullie veel mensen doet iets voor hem. Deze man is een player. Deze man co-creëert met andere mensen om chaos voor andere mensen te creëren. Deze man is op zoek en wil some sort of a new start. En vertel je, oh, ik beëindig iets met Stiermaak of Stenbok, maar het is niet waar. Okay, deze man have some sort of hope dat een situatie is niet loop niet weg, loopt niet. Dus mensen is nou van op de hoogte dat een man is een player. En dit is een waterman. Een waterman sprak de waarheid niet. Een waterman heeft iets verschrikkelijk gedaan tegen zijn coworker of een stiermaker of stenbok person. En deze person is zoiets als, ja, weet je wat? Je krijgt je karma. En mensen, is zoiets als Juli Ramley of Boodschutter gaat nou recognize. Ja, deze person was niet eerlijk. Sommige van jullie wil geen nieuwe start met deze person. Je wil niks even samenwerken met deze person. Sommige van jullie is zoiets als nee, weet je. Je hebt iedereen gewoon gespeeld. Je creëert gewoon chaos voor anderen. Dus een eind is hier voor Waterman. Een Waterman dat is een player. Zeer emotional, omdat deze Waterman nou recognize dat Stiermaak of Stenbok wil hij of zij niet meer. Deze persoon is niet interessant in some sort of relatie of connection. Ik zie dat deze persoon is emotional. Deze persoon is zeer emotional, omdat deze persoon heeft een Stiermaak of Stenbok iets gedaan. Dat jullie, Ramley of Boodschutter was niet van op de hoogte. Sommige van jullie was niet van op de hoogte. Maar sommige van jullie gaat echt in deze week achterkomen wat deze man heeft gedaan. Oké. Ik zie dat jullie, Ramley of Boodschutter, tussen de leeftijd van 18 en 45, je krijgt some soort van nieuws van je boss of supervisor in deze week. Het is over, a collaboration gaat niet door, oké? Dus sommige van jullie, een contract wordt niet verlengen. Dat soort van situatie komt op. En is voor mensen tussen de leeftijd van 18 en 45. Dus moeilijkheid is hier. Moeilijkheid is hier voor een stierdame. Sommige van jullie dat is connected met een stierdame. Misschien dit is je vriendinnetje. Of misschien dit is een kennis van jou. Deze person heeft some sort of a rechtszaak verloren. Some sort of a legal problemen hebben deze stierpersoon, oké? Het is een vrouw met kinderen. Deze vrouw met kinderen heeft wat problemen met de corporation institution. En jullie
especially boodschattenmensen, wil je jezelf hier beschermen van deze situatie. So it says, jullie boodschattenmensen have iets uitgevonden over, ja, moon in boodschatten. Jullie boodschattenmensen hebben iets gevonden uit over een steerpersoon. Dus een steerpersoon of een, ja, het komt op als een steerpersoon. Een steerpersoon, there is some sort of an issue. Het heeft mee te maken met de steerpersoon en haar kinderen. Oké, voor sommige van jullie, this is je dochter en haar kinderen. There's some sort of an issue, some sort of a problema, emotie, de energie van de voor van bokkel. Misschien deze persoon is in een relatie met een scorpion en het gaat niet goed. Een problematische situatie, de politie komt bij haar thuis, omdat er some sort of a mishandeling thuis. En ik zie dat jong stiermaker of Stenbok is op zoek naar hulp van een corporation institution. Omdat daar is issues thuis. En vanaf daar. Dus moeilijkheid. Heel veel van jullie dames is zeer emotional. Omdat jullie dames nou komen achter dat iemand, een man, dat is een player, had ook een onder jonge dame, oké? En jullie vrouw is nou van op de hoogte waarom een stiermaker of stenbok person heeft beëindigd some sort of a connectie met deze man. Deze man is een player en deze man had een jonge dame. De jonge dame is nou opgepakt voor die fraud. En nu komen jullie oude dame dat deze man had een geheim liefde. En dit was een heel jonge dame. Dit was een jonge dame 2 jaar jonger dan hij is. Dus deze man is in zijn 50 en die dame was 19, 20. En ja, deze man, er is problemen, want deze dame is in heel veel problemen met de corporation institution. Heb deze dame gepakt met de defraud van iemand anders informatie, oké? Dus deze jonge dame is opgepakt omdat mensen is nou achtergekomen dat deze jonge dame had iemand anders informatie en het was deze stiermaker of stenbok informatie. Dus nu jullie oude vrouw is nou echt achtergekomen dat iemand, this man is a player. Omdat deze man had some sort of a relatie met jou. Maar deze man create some sort of a leukens over een stiermaker of stenbok person. Waarom een stiermaker of stenbok person behind een relatie is dat nu kom je achter dat deze persoon was van op de hoogte over een jonge dame dat deze man had. Deze man zat tegen jou te liggen, tegen iedereen om te liggen. Want deze man was van plan naar het buitenland te gaan met een jonge dame. Dus deze man had gepland om een stiermaker of stenbok person op te lichten en dan naar de buitenlanders gaan met deze mensen. Dus yes, dames en heren, het is best wel wat vuurmensen, omdat sommige van jullie vuurmensen gaat nou echt achterkomen dat je zit met een player. Deze person is een player. Deze person is een leugenaar. Deze person gaat op naar bed, bed naar de post. Deze person is zoiets vanuit iemand bed naar de andere kinderen maken en dat soort dingen, maar heeft geen verbinding aan niks of niemand, snap je? Deze person zoekt voor jonge mensen. Deze person is op zoek naar jonge mensen om misbruik van te maken. Als mensen nou gaat recognize dat deze man had een kind met een jonge ramli of boodschappenperson, maar mensen gaat recognize dat het is niet waar, want de kind is niet voor deze man. Deze man wordt geplayed zoals als hij zit iedereen te uitspelen, is nou, hij wordt gespeeld door een jonge dame. Dus deze jonge dame heeft deze man goed uitgespeeld. Ik zie dat deze jonge dame laat deze man in de gevangenis gaan, omdat deze jonge dame, iemand gaat
deze jonge dame glijden om te vertel wie en wat deze man heeft gedaan. Mensen is nou van op de hoogte. A hele corporation institution is now onto a group of mensen, onto a steer. Ik weet niet wie deze steer is, maar een overheid institution is nou op de hoogte over een steer en wat een steer zat om te doen. Nou, deze stier heeft iets gedaan met papierwerk. Deze stier zit papierwerk aan mensen te creëren en falsify. Deze stier heeft heel veel geheim. Okay? Deze stier is iemand dat zit in de fout. En jullie komen daarachter. Dus sommige van jullie zijn in een relatie of een connection met de stier. En jullie gaan daarachter komen dat de stier is in some sort of a fraudulent situatie. Okay? Dus een corporation institution, een huge corporation institution, zit nou diep om te bekijken verschillende mensen. Vrouwen met kinderen. Hoe komen ze aan de geld? Hoe komen ze, weet je, dat soort van dingen. Dus ik kan de sociale dienst zijn. Dat gaat heel veel mensen, vrouwen met kinderen, even bekijken. Ik zie dat die gaat ook DNA-test gaan doen. It's zoiets as some sort of a fraud in some sort of a overheid instellen. En nou mensen krijgen inzicht. En ja, heel veel vrouwen en hun kinderen zijn onder some sort of a onderzoek. Okay, en het is de politie daar, je ziet dat is iemand vanuit a huge corporation. It's like there is a huge onderzoek in a huge corporation. Omdat de mensen zien papier is zoiets als die pak een steerperson met papier dat was niet voor ze. En deze steerperson gebruiken like andere mensen informatie en data om bij geld te komen. Dus iets mee te maken met de sociale dienst. Fraud surrounding de sociale dienst. Dat komt op. Oké, misschien zie je het op de nieuws of zo. Maar een groot overheidsinstituut kan ook de Belastingdienst en de Belastingdienst beginnen om te zien dat mensen gebruiken aan de mensen informatie. Oké, want dit is iets wat ik heb jaren verteld. Dat daar moet een systeem komen dat ze moeten kijken als mensen ze inkomsten even insturen om te zien als daar is dubbel informatie. En zo is hoe mensen recognize de mensen dat die fraud de situatie, de systeem. Dus dames en heren, een man is nou helemaal in paniek. Mensen nou recognize dat een man en een younger person en een man creëren some sort of a fraud. Mensen hebben inzicht aan deze mensen. Ik zie problemen dat komen op voor deze man. Dames en heren, namaste.